In totaal 8080 mannen ontvangen rond 15 september een persoonlijke uitnodiging om mee te werken aan dit grootschalig verwantschapsonderzoek. Dit is een unieke gebeurtenis, want het is voor het eerst dat burgers in Nederland op deze manier en op zo'n grote schaal kunnen meewerken aan het oplossen van een zeer ernstig misdrijf. En hun medewerking is van groot belang. De kans dat de dader van de moord op Marianne Vaatstra alsnog wordt gevonden, hangt voor een belangrijk deel af van de bereidheid van deze mannen om mee te werken aan dit grootschalig DNA-verwantschapsonderzoek. Zo'n onderzoek ligt alleen voor de hand als het sterke vermoeden bestaat dat de dader in een bepaalde geografische regio gezocht moet worden. En in het onderzoek naar de moord op Marianne Vaatstra is sinds 2007 door het 3D-onderzoeksteam van de politie uitvoerig en innovatief onderzoek verricht. Op basis van de resultaten van dit onderzoeksteam gaan we uit van het scenario dat de dader zeer waarschijnlijk een West-Europese man is die destijds in de regio woonde en mogelijk een bekende was van Marianne. Uit ons technisch sporenonderzoek is de aansteker die in de tas van Marianne is gevonden mede bepalend geworden voor de hypothese dat de verdachte een bekende van Marianne uit de buurt is. En de tips die we vervolgens van burgers hebben gekregen over die aansteker hebben onze aanname ondersteund. Andere belangrijke factoren zijn de sporen van het gebruik van een fiets door de dader en het rustige sporenbeeld op de plaats delict. Het is een indringende vraag die ruim 8000 mannen en hun gezinnen wordt gesteld. De familie Vaatstra rekent op een positief antwoord van deze mannen, zodat aan hen recht wordt gedaan en de familie ook hopelijk te weten komt wie hun Marianne heeft omgebracht. Aanwezigen, het onderzoek zal ook ongetwijfeld veel vragen oproepen bij de mannen die de uitnodiging ontvangen. En daarom worden er ook inloopavonden georganiseerd in de 3 gemeenten. Het zijn 7 afnamelocaties binnen het gebied en 4 extra afnamelocaties daarbuiten, bijvoorbeeld voor de mensen die sindsdien zijn verhuisd. Ik hoop van harte dat de mannen die een uitnodiging krijgen om mee te werken aan het oplossen van de moord op Marianne Vaatstra ja zullen zeggen. Laten we met elkaar deze laatste kans benutten om de dader te vinden. En dat kan alleen met uw hulp, mannen. Het afgestaande DNA-materiaal mag uitsluitend op verwantschap worden vergeleken met het DNA-profiel van de dader van de moord en niet met andere DNA-sporen uit andere onderzoeken. Ook is het zo dat informatie over bijvoorbeeld erfelijke aandoeningen niet uit het DNA-profiel te halen is. Na afloop van het verwantschapsonderzoek worden het DNA-materiaal en de vervaardigde profielen vernietigd. U zult begrijpen, het verwantschapsonderzoek van zo'n omvang is zeer tijdrovend. Zowel voor het NFI als voor ons als politie. En voor het totale onderzoek wordt dan ook zeker een half jaar uitgetrokken.